Ik ga in Nuenen op zoek naar een typisch Van Gogh-landschap. Molen is natuurlijk belangrijk. Van Gogh heeft vaak een molen bij Nuenen getekend. Het mooie van buiten in de natuur werken is dat je helemaal één bent met je landschap. Je kunt best dingen die je niet bevallen weglaten. Je bent eigenlijk heel vrij in een landschap. Voor deze laatste aflevering gaan we naar buiten de natuur in. Net zoals Vincent dat zo graag deed. Ik ga in Nuenen op zoek naar een typisch Van Gogh-landschap. Maar jij kunt ook ergens bij jou in de buurt gaan zitten waar je een beetje ver kan kijken en van alles te kiezen hebt. Dan hoop ik dat je flink gaat oefenen. Vandaag gaan we buiten tekenen, op locatie, in Nuenen. Net als Van Gogh dat vaak deed. Hij had een schetsboekje bij zich, een heel kleintje. En dan maakte hij allerlei kleine schetsjes in voor ideeën die hij dan vaak thuis uitwerkte. Maar hij maakte ook hele grote tekeningen buiten. En dat ga ik deze aflevering proberen. Van Gogh zei, als je buiten staat te tekenen, dat is zoveel meer animerend. En dat is ook zo. Als je in zo'n landschap staat, dan sta je echt letterlijk in datgene wat je gaat tekenen. Dat is prachtig. Maar er is zoveel te zien dat je eigenlijk ook weer niet weet waar je moet beginnen. Een handige truc is dan om een stukje uit te kiezen. Je kan bijvoorbeeld met je handen zo kijken wat een leuke uitsnede is. Dan kijk je om je heen wat een interessant stuk is. Nou, die molen is natuurlijk superleuk. Dus die wil ik erop hebben. En dan wil ik eigenlijk ook die boom. Dus dan ga ik weer iets dichterbij. Dat is hem. Je kunt daarvoor natuurlijk ook een paspartoutje gebruiken. En dan uitkiezen welk stuk je wilt doen. Ga eventjes opwarmen met je potlood. Net als de vorige keren. En dan gaan we beginnen met tekenen. Kijk. Dit is al een landschap. Maar dit ook. De horizon is heel belangrijk. Je kiest voor een hoge of voor een lage horizon. Of ergens tussenin. Alles is mogelijk. En dat ga ik uitvissen in mijn 2 compositieschetsjes. Ik heb ongeveer dat stuk uitgekozen. De molen en die bomen. En dat ga ik 2 keer heel snel even tekenen. Omdat ik wil weten wat het beste werkt en wat leuk is voor mijn tekening. En dan ga ik eentje met een hoge horizon en eentje met een lage horizon proberen. Dit is de lage en dit is de hoge horizon. Ga ik allebei mijn uitsneden even uitproberen. Molentje erop. Ik teken geen details nu, het gaat echt om wat op welke plek terecht komt. Met een lage horizon heb je weinig plek voor het land, maar veel plek voor de lucht. En dat is juist weer leuk als er wolken zijn, want wolken zijn ook mooi om te tekenen. Ik heb jammer genoeg weinig wolken vandaag. Dus ik denk dat ik ga kiezen voor de hoge horizon. Even uitproberen. Want dan kan ik nog wat op het veld hiervoor doen. En dan kan ik lekker veel tekenen op de voorgrond. Ik kies dus voor deze hoge horizon in dit geval. Dan ga ik mijn compositie overzetten op een groter vel die ik gekozen heb. Ik vind het altijd wel handig om met een kader te beginnen. Dan kan ik precies dat stukje nemen wat ik uitgekozen heb met mijn paspartout. Eerst teken ik de hoge horizon en nu ga ik flink wat dunner tekenen. Want bij een landschap is het belangrijk dat je begint met wat het verste weg is. En dat ga je niet heel zwaar tekenen, want in de verte bij de horizon is alles heel onduidelijk en vaag. En dat ga je zacht opzetten. Dus in mijn geval zijn het vooral bosjes met bomen hier. Ik teken het allemaal heel dun. De molen staat er eigenlijk al iets voor. Die zet ik er vast een beetje neer. Alles een beetje vaag, huisje ernaast. Je kunt ook een beetje arceren, want die boompartij daar is bijvoorbeeld wel een beetje donkerder.
Maar ga nog niet te hard drukken. Dan lijkt het alsof het naar voren komt. Molen is natuurlijk belangrijk. Van Gogh heeft ook vaak een molen bij Nune getekend. Dus die gaan we iets meer aanzetten. Prachtige gans erbij. Hij is te snel voorbij, maar daar zit hij ongeveer. De molen teken ik dus ietsje harder, ietsje meer druk op mijn potlood. En daar zit ook weer een bosje omheen. Eigenlijk ben ik nu al overgestapt op het middenplan. Schilders noemen dat in de verte bij de horizon het achterplan. Daar begin je altijd mee. En daarna ga je door naar het middenstuk, het middenplan. En in mijn geval is dat dus de molen. En er staan ook weer wat bosjes bij. Het huisje natuurlijk. Hier is nog een leuke hooiberg. Daar is Van Gogh ook dol op. Tekende die heel graag en heel vaak. Nou, en zo werk je steeds verder naar voren. En hier in het veld staan allemaal prachtige bloemen en grassen. En die ga je natuurlijk niet heel precies tekenen. Maar het is wel leuk om ze een beetje aan te geven. Ook deze tekening is weer een weegschaal. Je werkt weliswaar langzaam naar voren toe, maar je bent overal tegelijk een beetje bezig. Want soms blijkt je achtergrond een beetje te weinig te zijn. Ligt er te veel op de weegschaal aan de voorkant, dan moet je weer in balans brengen. Ik ben eigenlijk aldoor overal tegelijk bezig. Het mooie van buiten in de natuur werken is dat je helemaal één bent met je landschap. En dat je de geluiden hoort van de ganzen en de auto's en de kerkklok van Nuenen. En zo wordt het helemaal één geheel. Je hoeft natuurlijk niet alles te tekenen. Je kunt best dingen die je niet bevallen weglaten. Je bent eigenlijk heel vrij in een landschap. En ook dat is leuk. Ik ben nu zo'n beetje aan de voorgrond toe. En de voorgrond moet je echt overdreven groot maken. In mijn geval staan er leuke planten. En die planten ga ik ook echt groot tekenen hier. Prachtige grote zuringstruiken zijn dat. Daar komen ze weer. En je gaat steeds grover tekenen naarmate je hier op het voorplan bezig bent. En steeds harder op je potlood drukken. Want dit is heel dichtbij. En ook dat moet je weer, net als in de andere tekeningen, overdrijven. Wat je dichtbij ziet, wordt heel groot en zwaar getekend. En wat je op de achtergrond ziet, is gewoon minder duidelijk. De molen natuurlijk. Bosjes in de verte zijn toch wel wat donkerder. Het is altijd goed om iets groots op de voorgrond neer te zetten. Een boom is ook prachtig, misschien een knotwilg, net zoals Van Gogh dat deed. Onze cameraman die weet het ook, die tekent ook, die heeft ook een prachtige zuringstruik voor de camera genomen. Dat heet een repoussoir en dat drukt als het ware de hele afbeelding naar achteren. Werkt altijd goed. Nou deed Van Gogh nog iets heel leuks. Hij gebruikte vaak in één tekening niet alleen potlood, maar ook nog iets stevigers, om nog meer contrast te maken. Hij deed dat met een kroontjespen en inkt. Maar ik neem iets moderners. Een viltstift of een balpen.
Daar kan ik nog net wat zwarter mee werken en wat meer nog dat contrast verhogen in het landschap van dichtbij en ver weg. Ik ga eerst eens met de balpen proberen. Je kan ook gewoon een blauwe nemen, is ook leuk. Dit is een zwarte. En daar kan ik net nog wat meer contrast mee maken. Dat werkt leuk. Ik vind het nog wel een beetje weinig, maar ik heb ook nog een viltstift van huis meegenomen. En dat is echt lekker stevig materiaal. Daar kan ik dat effect van op de voorgrond goed mee maken. Ik maak de planten op de voorgrond er nog wat zwarter mee. Jammer genoeg heb ik geen boom hier, anders zou ik de boom ook extra zwart maken. Deze maak ik nog wat hoger. Dat is helemaal niet gek, zoals je ziet. Altijd even op een afstandje kijken en blijf bij je voorbeeld. Ik vind dat er nog wat grijstonen in moeten komen om de boel te verbinden. Dus dan neem ik mijn potlood weer. En ga ik de achtergrond nog wat donker maken toch, want die bosjes die zitten me niet lekker. Die zijn echt een stuk donkerder. Ik moet natuurlijk niet heel grof gaan tekenen in de verte. Dat zou er weer gek uitzien. Dat bewaren we voor de voorgrond. Maar je kan wel het contrast een beetje opvoeren in de verte. Dat is mooi. Ook op het middenplan een beetje grijze partijen toevoegen. Altijd mooi. En op het voorplan kan het natuurlijk ook nog wel wat zwaarder. En nou zie je ook goed het verschil tussen potlood en viltstift. Dat geeft net nog wat meer mogelijkheden. Nou, ik denk dat ik er zo'n beetje ben. Even afstand nemen van je werk. Ik denk dat hij klaar is. Super leuk om buiten te tekenen, net als Van Gogh. Heerlijk om te doen. En misschien zeg je wel aan het eind van deze workshop: ik heb het tekenen lief gekregen in plaats van het als een last te beschouwen. Dat heeft Van Gogh gezegd. Het is heerlijk om buiten te tekenen omdat je een idee had van dit ga ik doen. En onderweg gebeuren er van allerlei dingen. Bij mij kwamen de ganzen langs. Die heb ik geprobeerd in de lucht te tekenen. Soms kwamen er opeens zware wolken opzetten. Dan verander je dat. Of er komt een tractor aanrijden. Dan zet je die er natuurlijk ook bij. Misschien is het ook leuk om net als Van Gogh een keer een figuur in je landschap toe te voegen. Ga vooral door met tekenen. Tekenen moet je veel doen. Moet je echt in je vingers krijgen. Probeer je eigen handschrift te ontwikkelen, net zoals Van Gogh dat deed. Mocht je de smaak te pakken hebben, kijk dan op ons YouTube-kanaal. Er staan nog veel meer filmpjes, ook voor schilderen op. En wil je meer weten over Van Gogh en zijn tijd hier in Nuenen? Bezoek dan vooral het Van Gogh Museum in Amsterdam.